gaan Cheese Escape spelen. Part 2 komt. I promise. Oh ja, kijk, daar is hij. I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mummy Pig. And this is Daddy Pig. Peppa Pig. Hé, er is daar iemand die Bluey. Bluey, wat? I love Bluey! Ja! Wacht op mij! Here we go again. Oh. Holy Ben Wat? jij ook af? Ja. Auw, ik stoot mijn hoofd tegen dit ding. Waar ben jij? Oké, kom. Holy shit! Oh mijn... sorry. Klimmen, klimmen, klimmen. Ik heb de key. Jij ook de key? Ja. Dan gaan we drie dat dieren dodo. Dieren dat dieren do. Dieren do. Drie dat dieren do. Gekkie. Huh? Hoor je? Ik weet deze kamer nog. Ik vind het niet leuk. Ik wel. Ik kan er niet op klikken. Oh, maat. Ik wacht niet op je. First pick up the red key. Then pick up the cheese. Huh? Holy moly. Waar ben je dan? Ben je bij de rode deur? Ik ben bij de rode deur, ja. Nou ja, boeien. Oké, kom. Nou, zit eruit. Snel naar de groene deur. Hier. Ik wacht op jou bij de obby. Oké? Huh? Zitten we. Kun jij even de mensen gedag zeggen, Suzy? Ah, godzie. Haha, lekker voor je. Zal ik het even voor je doen? Kom. Ja, doe jij het maar even voor me. Dan krijg jij nu even de tablet. De tablet. Dit kan ik. Heel goed. Gewoon op zo'n heel makkelijk obstakel. Mekker, bekker, vlekker. Wat de fuck? Gewoon, ik ben een... Peppa Pig. Dit stuk wil ik zelf doen. Wil je gaan? Kom je? Ik kom. Je nou scheet. Ja. Eeuw. Laat hem scheet komen. Nee, ik ben Hoe dan? Ik ben er vanaf vallen. Kom maar. Nee, shit, ik ben vanaf vallen, Tom. Ik ben er vanaf gegaan. Ik ben er vanaf gegaan zonder dat ik het wou. Nee, doe je gaat weg. Sorry jongens, ik ga... Dit was de video. Dus ja, we doen later misschien nog een keertje. Maar Holy moly. doei!